Het is, jongens en meisjes, dit jaar ook 200 jaar geleden dat ons koninkrijk ontstond. Dus als de meeste juffen nog een reden zoeken voor een feestje, dat kan ook dit najaar nog. Zometeen zingen wij het Wilhelmus. Eerst nog niet. Ja, zeker, zeker. Zo ben ik nog niet. Want ik wou iets vertellen over Wilhelmus. Hijzer wordt het Wilhelmus gespeeld. En daarna zingen wij. Maar eerst, het Wilhelmus. Dat is een lied, jongens en meisjes, dat gaat over onze opstand tegen Spanje. En dat is heel lang geleden. Hoi! En die hebben wij gewonnen, die slag. 80 jaar gevochten. Dus mocht je ooit een Spanjaard tegenkomen, wij hebben gewonnen. En er zitten in het lied heel veel moeilijke woorden en je hoeft ze niet allemaal te kennen en te onthouden. Maar waar het wel om gaat, is dat het lied het symbool is van Nederland en dat het symbool is van het Huis van Oranje, waar we vandaag bij stilstaan. Het jongste kind van jullie school, dat is Jetsina Koopmans, die is nu bij de vlag. Ondersteund door Rick Haarsma, hebben de vlag aangedragen. En dat doen ze op een hele goede manier, want zoals jullie weten mag de vlag de grond niet raken. Dat is in strijd met het protocol, dat is de belediging van de vlag en zo. En bij het hijsen van de vlag zal zo meteen het Wilhelmus worden gespeeld. En als jullie nog zitten, want dat doet niemand, dan wil ik jullie verzoeken te gaan staan, maar iedereen staat al. Mag ik jullie aandacht, jongens en meisjes, voor het hijsen van de vlag, die wordt nu bevestigd. En dan zal het Wilhelmus klinken. En eerst de vlag, één man één top, helemaal bovenaan. Dan zingen we met z'n allen het Wilhelmus, de coupletten 1 en 6, en die kunnen jullie vast uit je hoofd. Dan hebben jullie geoefend.